Durf echt niet te komen als je aan het boren bent hoor. Ja, flikker op, man. Geef me maar liever die hamer. Kan niet. Hoi. Waar? Daar achterop. Achterop. Daar heeft een hamer. Even nodig. Jezus, wat een trut. Ha! Ha! Ha ha ha! Oh. Sorry hè. Zo, lekker vol en strijd en poepen leven. Wil je die hamer nou niet hebben? Maakt niet uit als het maar niet zo netjes is. Ja, maakt niet uit, maakt niet uit. Dan moet je aan de volgende lesje hebben dan.